6 bevriende studenten komen naar de Sneekweek om te genieten van het onbekommerde feest en zelffestijn. Maar worden vanaf de eerste nacht geteisterd door een psychopaat. Nou, dan komt een heel verhaal en daar wordt een film van maken. En dat is de onleiding dat je met je beiden binnen. Vertel. Ja, wij gaan dus de Sneekweek film dan in de Simmer. Ik heb die opnemen. En wij binnen echt dringend op zoek naar zo volle mogelijk figuranten. We hebben echt van alles nodig, van jong tot oud, maakt het niks uit. Maar we ben specifiek op zoek naar we hebben specifieke kenmerken van onze figuranten. We zijn op zoek naar Miss en Mr. Friesland. Okay. En dat houdt in, we zijn eigenlijk op zoek naar een bloedmooie vrouw en een bloedmooie man. Dus, die kan zich opjaan, die met een film kan uploaden op de website. En die met een stem krijgen. En die kan een rol krijgen in de film. Wauw. Ja. Wat is dit voor een heel project? Waar komt dit vandaan? Het wordt geproduceerd door Farmo's Film. En die heeft in het verleden ook al andere grote films gemaakt. Zoals Toscaanse Bruiloft, Verliefd op Ibiza. En de recente grote historische dramafilm Michiel de Ruiter. Dus dat zijn grote titels. En dit was een grote wens van de producent al een hele lange tijd. Om een film te maken, hij is zelf Fries, het is een Klaas de Jong. Om een film te maken met boten op de Sneekweek. En bovendien is dit genre nog nooit eerder gedaan in Nederland. Het is een comedy thriller. Een genre die in Amerika ontzettend populair is, maar hier nog niet gedaan. En nou ja, een kans. Dus die willen we graag aanpakken. Heel praktisch, want je ziet je figuranten en eventueel nog Miss en Mr. Friesland. Hij maar een psychopaat trouwens. Ja, die hebben we al. Oh, jammer. Ja. Hoe staat het wel? Ja. Die wel leuk. Ja. Dat lijkt mij wel wat. Maar wij gooien Willem. Ja, nou. Mr. Friesland, een mooie titel, toch? Ja, dat kent ik toch. Nee, ik ben vol met psychopaat. Nee, niks aan. Nee? Oké. Maar dat hele misgebeuren had ik helemaal niks. Kom op, man. Kijk mij toch. Jouw mijn donkere jas, dat was bang. Ik jou me wel op. Ja. We moeten misschien nog wel een leak hebben. Misschien dat ik wel wat van die. Nou, we hebben al je verschillende rollen. Hij liep nodig. Nou ja, we hebben van alles nodig. Dus ja, dat met wij fuck je aan die rol natuurlijk. Ik vind Douwe wel mooi, jongen trouwens. En Douwe doe je stuk nog trouwen ook met een hele mooie vrouw. Trouwen, ja, ze is inderdaad Miss Nederland West. Dus misschien kunnen we dus beide wel op Jan. We gaan het regelen. Ja. Maar we hebben nog eens we gooien een speciale actie uit. Dus als mensen zeggen, je het op jou als figurant. Tot 9 uur. Dan geven wij onder al die mensen die zich opjouwen, geven wij een rondleiding op de set jou of het. Okay. Voor 2 personen. Nou. En dan heeft u erbij. Dat is natuurlijk heel leuk, toch? Ja, dat is hartstikke gezellig. Veel figuranten, maar wat is veel? Nou, de films van Farmo's Film, die staan wel bekend om heel veel figuranten. Dus met 5 mensen op een dag kunnen we helaas niet voort. Want figuranten maken uiteindelijk wel de film. Dus hoe meer, hoe beter. En wij proberen dus zoveel mogelijk mensen zich aan te laten melden. En ja, we zoeken er wel 2000. Dus dat is een heleboel. 2000. 2000. We hebben het allemaal op 1 dag nodig, gelukkig. Maar ja, over de hele film, over de hele draaiperiode zoeken we zoveel mogelijk mensen. Want op sommige draaidagen, als we een feest bijvoorbeeld gaan filmen, zullen we misschien op een dag 150 mensen nodig hebben. Dus bij deze ook een oproep. Mocht je grote groepen vrienden hebben die zeggen we willen met z'n allen meedoen. Zelfverenigingen, mensen die studentenverenigingen zitten. Meld je vooral aan als groep. Dan nemen wij contact met die groep op. En dat scheelt voor ons ook weer mensen zoeken. Dus het zou super zijn. Ja. Welke periode hebben we het we beginnen te draaien maar de Sneekweek. Okay. Dus begin augustus tot eind september. Recht in de sfeer, huppa. Ja, absoluut. Ja. Zelf ervaring met Sneekweek? Het ziel net, maar woordfeesten. Ja, de derde, vierde en vijfde helft. Ja, ik denk dat heel veel mensen dat deel kennen. En het ziel denken ze, oh, dat er ik bij. Ja. Leuk man. En die film, is er al een planning wanneer die uit moet komen? Ja, zeker. Volgend jaar februari willen we hem in de bioscoop hebben. Dus dat is wel het streven. Ja. Een grote productie, als ik dit zo hoor. Een hele grote productie. Ja, dus daar beginnen we ook op tijd. Hè. Trientje zei net al, we gaan draaien in augustus en september. Maar ja, alles moet op tijd beginnen, dus vandaar. Ja. Ik ben heel benieuwd. 2000 figuranten, een Miss en Mr. Friesland. Alhoewel, Douwe, ik zou er echt vergeten die weer, jongen. Ja, dat komt. Dit gaan we voor even regelen. Waar moet mensen wezen dat ze dit nou jaren? Sneekweekdefilm.nl. Daar zit een aanmeldknop en dan is het je vanzelf. Leuk. Ja. Ben benieuwd. We hopen dat we in één keer al je ommeldingen krijgen. En dus tot 9 uur die op jou is, dan verloten wij dus die rondleiding op de set. Sneekweekdefilm.nl. Ja, dat is hem. Ja. Nou, en als die psychopaat zie ik, wordt nog maar eens met dan bel ik daar. Ja, Willem. Ja, is goed. We hebben een deal. Nou, de bijbloeien al, hè? Ja, hartstikke mooi, man. Super. Hey, succes, dames. Leuk dat je er weer. Dankjewel dat we mochten komen.